die centrale bank volgt een beleid waarbij dus de wisselkoersen en de rente worden overgelaten aan de marktwerking. Dat loopt niet bevredigend. En daarom zeggen, de centrale bank moet de leiding van de valutamarkt sterker en zichtbaarder naar zich toe trekken. En aan die valutamarkt meer sturing geven. Het is gebleken dat de vrije markt in andere landen bijzonder goed werkt. Maar in Suriname zijn de omstandigheden voor een goede werking van die vrije markt zijn nog niet aanwezig. En wat is nu, kom ik op het tweede punt. Wat is die van die onrust op de valutamarkt? En dan in feite moet je dan terugkijken naar de historie. En dan zie je dus dat een belangrijke en een beslissende oorzaak van de problemen waar we nu geconfronteerd worden, in het verleden liggen. Namelijk dus dat in het verleden de staatsfinanciën ernstig zijn ontspoord, doordat dus de overheid onvoldoende discipline heeft getoond. Men ging dus op grote schaal overheidstekorten realiseren. Die werden gefinancierd met leningen en geldschepping. En dus in plaats dat dus die ontwikkelingen leiden tot vermindering van de armoede, leiden die ontwikkelingen juist tot vergroting van de armoede. Daarom is een van mijn tweede aanbevelingen. De staat mag nimmer meer de discipline, de budgettaire discipline en de budgettaire regels, mag die nimmer meer veronachtzamen. Want het veronachtzamen van discipline en budgettaire regels is in feite de kernoorzaak van de problemen waar wij nu zitten. En dat wordt nog ook versterkt door allerlei andere problemen. Ik noem dus de ontwikkelingen in het buitenland, waarbij dus er schommelingen ontstaan in de conjunctuur, waarbij dus de prijzen van onze producten sterk schommelen. Ik noem ook dus de oorlog in Oekraïne. Ik noem dus alle problemen in verband met de coronacrisis. Dus al die problemen komen nu op de schouders van de staat. Maar zeg ik toch, de staat, je moet de discipline en de budgettaire regels handhaven. Anders komen wij nog verder van huis. Een ander punt is dat dus die ontsporing van de staatsfinanciën geleid heeft tot het meesleuren van de centrale bank in allerlei problemen. Die problemen zijn het gevolg dat de centrale bank eigenlijk tegen de regels van de bankwet op grote schaal is overgegaan tot geldcreatie, het verlenen van krediet aan de overheid. Het gevolg daarvan dit alles is dus dat de zelfstandige positie van de centrale bank werd ondermijnd. Daarom zeg ik ook, het mag nimmer meer voorkomen dat er een vervlechting ontstaat. Dus dat is het budgettaire en het monetaire beleid daar samenspannen om dus een verkeerd economisch beleid te voeren.